Hallo beste kijkers, jullie kijken naar Spotlight en vandaag niet met Jasper, maar met mij, Albert. En we kijken naar een game die afgeleid is van Cellshock, 100.000 jaar geleden gemaakt door Kevin Levine. Daarna maakte hij Bioshock. Nu is het tijd voor het derde deeltje en we gaan de zee uit en we gaan de lucht in. We kijken namelijk vandaag naar Bioshock Infinite. Zijn super tof. We gaan gelijk even de game beginnen. Zoals jullie bekend zijn bij Spotlight, wat normaal gesproken Jasper doet, gaan we voor de indruk van de game. Ik doe medium, want ik heb de vorige Bioshocks niet uitgebreid gespeeld. En ik vond ze wel aardig pittig, als ik eerlijk moet zijn. Nee. Even het geluid ietsjes harder. Daar gaan we dan. De eerste indruk van Bioshock Infinite. Are you afraid of God? No. But I'm afraid of you. Are you going to just sit there? As compared to what? Standing? Not standing. Rowing. Rowing? I hadn't planned on it. So you expect me to shoulder the burden? No, but I do expect you to do all the rowing. And why is that? Coming here was your idea. My idea? I've made it very clear that I don't believe in the exercise. The rowing? No. Imagine that's wonderful exercise. Then what? The entire thought experiment. Excuse me. How much longer? One goes into an experiment knowing one could fail. But one does not undertake an experiment knowing one has failed. Can we get back to the rowing? I suggest you do, no, or we're never going to get there. No, I mean I'd greatly appreciate it if you would assist. Perhaps you should ask him. I imagine he has a greater interest in getting there than I do. I suppose he does, but there's no point in asking. Why not? Because he doesn't row. He doesn't row? No, he doesn't row. Ah, I see what you mean. We zijn er, jongens. Ja, ik keek even op mijn controller. Ik weet niet waarom. Dat is noob shit. Oké, daar zijn we dan aangekomen. Eerste. Hey! Somebody meeting me here? I'd certainly hope so. It does seem like a dreadful place to be stranded. Oké, okay, nou eerste reactie. Leuke humor zit er daarin. De graphics zijn aardig. Ik vind dit soort dingen vind ik prachtig. De textures hiervan zijn heel mooi. Mooi scherp. Het golft hier wat. Mijn handen zagen er heel mooi uit. Kan ik mijn benen zien? Nee. Ik heb hem op maximaal draaien, 1080, recorden met 30 frames per seconde teruggeschaald naar 27. Knock on the door. We did bring us the girl. Wipe away debt. It's Booker DeWitt. I guess you're expecting me? All thy sins I shall wash here. Okay. Ja, inderdaad. Is anyone here? Hello? Want het is zeker een lekker sfeertje en ik wou ook heel graag die vorige games spelen, maar op een of andere manier trok het me net wat minder. Ook vind ik dit. Vind ik dit sfeertje wel gruwelijk tof. Dit soort muziek. Al deze dingen. Prachtig. Nee, werkt niet. En in plaats van, zoals iedereen weet, in plaats van onder water gaan we nu de lucht in. Ik ben gewoon heel benieuwd
naar wat het gaat worden. Oei. Don't disappoint us. Oké, dit is best wel een heftig iets gelijk. Je ziet hier iemand die, denk een beetje gemarteld is. Niks aan te doen, we zijn gewoon te laat. Dus de persoon die ons moest ontmoeten hier is gemarteld. Eén keer, twee keer bel, twee keer dit. Oké. Dat is het toch? Wow. Fucking lijpe shit. Ik kan niet lopen. Hallo? Wat gebeurt hier allemaal, jongens? Wauw, dit is cool. Dit doet me denken aan een beetje een soort Matrix. Nou, we gaan hem gewoon in zitten, want wat hebben we voor opties? In het echt zou ik dit dus nooit doen. Dag, ga naar huis. Is een raket? Ascension in the count of five. Count of four. No, no. Three. Two. One. Ascension. Just stay calm. Wow, dude. 10,000 feet. 15,000 feet. Hallelujah. Kippenvel. Profeet. Wauw. Wow, wat vet, hé. Wow. Fantastisch gebruik gemaakt van verhaal vertellen. In-game, ik zit er helemaal in, ook al ben ik een filmpje aan het opnemen voor YouTube. Glas en lood. Waarom was iemand net doodgemarteld? Dit ziet er allemaal zo vredig uit, nee. Oh.
way into the city. Oké. Om eerlijk te zijn ben ik deze spotlight begonnen om te ontkrachten dat de reviews overal tienen, negens en zo. En zelfs Gamer had geen minpunten, alleen maar pluspunten. Ja, ik vond dit, eerlijk gezegd vind ik dat te ver gaan. Maar dit begin? Zo waanzinnig vet dat ik het stiekem misschien wel een klein beetje begin te geloven. En opeens heel erg zin krijg in deze game. Wauw. Het ziet er fantastisch uit, jongens. En niet op een crisis manier, heel realistisch, maar op een design manier. En dat is mijn favoriete manier. Wauw. Fuck, wat kon ik oppakken hier? Hier kun je niet doorheen sprinten, jongens. Dit is iets wat je... Ik ben dat kind waarschijnlijk. Zo, spoiler. I called it. Ik heb het nu al vast... Ik weet het nu al zeker. Ik ben gewoon shit aan het jatten, je weet zelf. Hey, lijkt als een Fallout poppetje. Nice, en dat is scary as shit. I will take your soul. Vet, hé. Eén ding is zeker, als dit filmpje straks stopgaat, dan ga ik keihard verder. Excuse me. Wow. Where am I? Heaven, friend. Or as close as we'll see till judgment day. I just keep such questions to myself, unless I want to get made. Ziet het niet meest fantastisch met dat haar en zo qua... realisme, maar... Oké dan. Creepy. Het is een beetje een cult. En als iets interessant is... zijn het wel cults. Omdat er altijd fucked up shit gebeurt. You play mostly acquired your frog pawn. He loves the sinner. Love the sinner because he is you. Without the sinner, what need is there for a redeemer? Without sin, what grace has forgiveness? Ja. Oh, ik zou zo graag dit willen spelen met de nieuwe Oculus Rift, waarin je volledig in de game zit. Meneer de priester? Ik heb alleen maar kippenvel als ik hier ben. Dus ik ga verder, ja? Ik kan niks anders zeggen dan een dikke 10 inderdaad voor design hero. Wat fantastisch. Ik weet niet precies wat dit is nu. Is dit een reflectie op... Oh. Van het licht van... Oké. Laten we maar niet mieren neuken. On this day of days, we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Council. We recommit through sacrifice and the giving of thanks and by submerging ourselves in the sweet waters of baptism. And lo, if the prophet has struck down... Waarom staat er af en toe een tekstje links onderin die ik nooit kan lezen? ...and failed against the Sodom beneath us, it would have been enough. If the prophet had just railed against the Sodom beneath us, but not accepted the free golden gifts of the founders, it would have been enough. If the prophet had just accepted the free golden gifts of the founders and not prayed for our deliverance, it would have been enough. If the prophet had only prayed for our deliverance and not led us to the free golden, it would have been enough. Is it someone new? Someone from the Sodom below? Newly come to Columbia to be washed clean before our, is goed. Our founders and our Lord. I just need passage into the city. Passage to the city. Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism. Will you be cleansed? Creepy. Brother?
Er zijn sowieso een paar deels die heel erg op elkaar lijken. Oké, ik accepteer het wel. Ik vind het goed. Hey. I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord. Hij is blind. I don't know, brothers and sisters, but this one doesn't look clean to me. Dude? Ben ik nou verzopen? Who's there? Who's there? Bring us the curve and wipe away the debt. What do you want? We had a deal to it. Open this door. Kijk, deze stijl dan. I told you. Zo vet. Not gonna do it. Vage herinnering. Go away. Mr. DeWitt. Mr. DeWitt. Ik wil er vandoor. Ik wil niet de deur openen. What the balls is going on? Stambeelden met guns? Of sleutels? Wow. That idiot priest needs to learn the difference between baptizing a man and drowning one. Een kolibri. Hey. I need to find a landmark and figure out where the hell I am. Heel vet, hé. Kijk die zon. Oh. Jongens, jongens. Het is een lange tijd geleden dat ik zo onder de indruk was van iets. Kijk, zoals ik al zei, weet je wel, het is niet de graphics die heel mooi zijn. Als we hier gaan mieren neuken, is het niet heel mooi, weet je wel. Maar over het algemeen, het bewegende plaatje erin is zo verschrikkelijk goed gedaan. Echt. Zou je heel graag een keer doorheen willen lopen? Zelf. What is Columbia, if not another ark, for another time? He who crossed the Delaware. Wow. With flaming sword and wings of angels. A rebel watch against over me ignorance and tyranny. And lend me strength. Share with me by the sword, my mind and the scroll, and the key. Amen. En het speelt zoals... Fijn. Discern the transmundane. Just because the city flies don't mean it ain't got its fair share of fools. All right. Still got a girl to find. Okay. Nou, het speelt fijn. Er zit mooie sound design op. Graphics zijn aardig, maar wordt allemaal rechtgetrokken door fantastische, echt super vette design shizzle die ze hier hebben toegepast. Ik ben zeer onder de indruk en ik wil dit heel graag nu verder gaan spelen. De vraag is nu. De vraag is nu. Wil jij? Willen jullie? Nee, jij. Wil jij nu een like doen? En wil jij een comment plaatsen om een vervolgje van? En daarmee bedoel ik een klein beetje... Een let's play, soort van let's play serie. Ik wil eigenlijk geen let's play serie meer doen. Maar ik wil hier nog wel een paar filmpjes van maken. Puur omdat ik het zo... Of een review. Weet je wel, zeg het maar. Comment, review of let's play. Vind je dit ook vet? Heb jij hem al? En etcetera, etcetera, bla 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 bla. Sorry als het een beetje saai was. Ik kon niet zo goed praten, want ik was gewoon... Ik was gewoon sprakeloos. Fantastisch. Fantastische game. Oké, dankjewel. Tot de volgende keer. www.nl, gamereviews.nl. Klik erop en check die shit snel. Ben je gamer, je moet me geloven. Check die shit, tof, game over. www.nl, gamereviews.nl. Klik erop en check die shit snel. Ben je gamer, je moet me geloven. Check die shit, tof, game over.